ben sinds 2008 ook mee bezig met de familiegeschiedenis van mijn familie en de familie van mijn vrouw. En zodoende kom je altijd op hele bijzondere verhalen terecht. En zodoende ook over de Nieuwstad 135. Waar vanaf 1940 Wolf Salomon heeft gewoond. Joodse meneer uit Amsterdam. Familie van mijn vrouw, familie van mijn schoonouders. Hier gezeten met een winkel, firma Salo. Verkopend van kousen, hoeden en sjaaltjes. In 2020 kregen wij de kans om dit pand te kopen. En dat hebben we gedaan. En er moest wel het een en ander aan het pand gebeuren, dat wisten we ook. En zo zijn we eigenlijk aan de verbouwing begonnen. Aldoende de verbouwing kwamen we erachter dat hier in deze ruimte, die we in de eerste instantie nog niet wilden verbouwen, omdat dit een beetje een achterstukje is van het huis, zat wat asbest. Dus we hebben een asbestsaneringsbedrijf gevraagd om hier het asbest te verwijderen. Tijdens die asbestsanering is er een slang losgeschoten van een filterinstallatie, waardoor er water weggelekt is. Nou goed, die man is bij me geweest, er is water naar beneden gelekt en we zijn gaan kijken, maar eigenlijk zagen we geen schade. We zagen sowieso helemaal geen water, ook niet aan het plafond hangen of iets dergelijks, dus vonden we gek. Maar we zagen wel dat er een stukje verlaagd plafond onder deze ruimte zat. Waardoor we wel nieuwsgierig waren van, goh, wat zou daar de functie van zijn geweest. Dus, 1943 is de winkel stopgezet en is Wolf gaan onderduiken en onderduiken op ditzelfde adres. Terwijl zijn jongste dochter, zijn stiefdochter, zijn vrouw hier op de begaande grond leefde, heeft hij zich hier verstopt in het pand op de Nieuwstad 135. Dus wij zijn eigenlijk heel nieuwsgierig geworden. We zijn door het hele huis aan het speuren geweest en hebben een aantal ruimtes gevonden waarvan we dachten, nou, dit zou een verstopplek geweest kunnen zijn. Maar doordat het hier nat was geweest, kwam er eigenlijk een soort omtrek van een luik tevoorschijn in de vloerbedekking. In oktober van 2021 kreeg ik via LinkedIn een berichtje of ik de onderzoeker was van het verhaal op de Nieuwstad 135. En dat was ik dus. En dan werd ik uitgenodigd op zaterdag om hier langs te komen. Want men had iets ontdekt. Men had een schuilplaats gevonden. Dus op een zaterdagmorgen in oktober hier naartoe gegaan. Druilige dag. En dan kom je hier terecht. En dan word je ontvangen door Ronald en zijn vrouw. En dan word je meegenomen in het verhaal van hoe zij het ontdekt hebben. Nou, dat was een heel spannend moment. We zijn inderdaad met de kinderen en mijn schoonmoeder op zaterdagochtend hier met een Stanley-mesje in actie gegaan en een schroevendraaier. En zo hebben wij inderdaad een luik gevonden. En onze jongste zoon is met de zaklamp erin gegaan. Het is wel ook een hele kleine ruimte. Dus, en inderdaad, daar lagen allerhande spullen, waaronder blikken, soep en reclamemateriaal en tekening. We hebben eigenlijk van alles gevonden. Dan gaat het luikje open en dan mag je erin zitten. En dan voel je even van hoe dat wellicht zou zijn geweest voor Wolf Salomon om hier te moeten zitten. Nou, dat vonden we eigenlijk heel bijzonder dat we dit bij Tresor gemeld hebben. We hebben een bijzonder plekje gevonden in ons huis. We zijn eigenlijk wel nieuwsgierig of er meer informatie is over deze woning. En zo is eigenlijk het balletje gaan rollen. We stuiten onder andere op de onderduikkaart van Wolf Salomon. En die is te vinden via een website van Tresor, ondergedoken in Friesland. En bij die kaart zat ook het hele onderzoek wat Ronald Pettersson had uitgevoerd. En dat gaf weer nieuwe clues. En het belangrijke gegeven op die kaart was onder andere de naam Bultsma als verzorger van Wolf Salomon in die tijd. Nou, op dat moment heb ik daar verder niet heel erg bij stilgestaan. Totdat ik in het kader van een ander onderzoek het verslag
van Eppie of Egbert Bultsma erbij pakte. Het moment dat Egbert ondergedoken zit en dan beschrijft dat hij een nieuw adres moet gaan zoeken. En hij zegt dan: Piet en ik vertrekken dan ook begin januari, dat is 1945. Ik betrek met Truus een paar kamers op de Nieuwe Stad 135 bij mevrouw Salomons. In totaal beschikten we hier over 5 slaapplaatsen. En vaak heeft dit pand dienst gedaan als toevluchtsoord voor zwaar gezochten. Oorspronkelijk verzorgde mevrouw Salomons onze kamers en eten. Doch na een maand geraakten wij geheel zelfstandig en kwam Annie van der Schaaf iedere dag voor ons eten en het werk zorgen. Daardoor waren wij nog vrijer en konden wij precies zo werken als het ons het beste uitkwam. En er is hard en veel gewerkt op nummer 135. Nou, dat is natuurlijk een hele bijzondere, interessante passage. Dat plotseling de Nieuwstad op deze manier opduikt in het verhaal van Eppie Bultsma. En wat mij persoonlijk heel erg trof was de naam van Annie van der Schaaf. Ik kwam van mijn stoel overeind. Ik had het idee van, dat is dezelfde naam die mijn oma ook draagt. Kan dat dezelfde persoon zijn? Dus ik ben vervolgens onderzoek gaan verrichten om te kijken, kan ik bewijs daarvoor vinden ook. En wonder boven wonder is inderdaad gebleken dat zij de persoon was die Truus, Eppie en nog een aantal andere mensen tijdenlang verzorgd heeft op de Nieuwstad 135. Hoogtepunt daarbij was uiteindelijk dat ik de film van Eppie Bultsma terug zat te kijken. En dat is een bekende film die kort na de bevrijding op aanwijzing van Eppie is opgenomen. En die film is in 1992 teruggebracht vanuit de Verenigde Staten door zijn zoon. En in die film zijn beelden te zien van Truus en Eppie in overleg en aan het werk, waarschijnlijk op dit adres hier. Er zit een shot meteen achter van Annie van der Schaaf die eten bereidt. En het slotstuk is dan al wel dat er een scène wordt getoond met de portiek van nummer 135 met Wolf Salomon en zijn tweede vrouw, terwijl Eppie en Truus het pand verlaten. Nou, een prachtige slot van dit indrukwekkende verhaal hadden we denk ik niet kunnen vinden.